It's been a while, it's been a while, but I'm coming out of my shell. And I never thought I would fall in love with someone. En Jan, die heeft ook wat gedaan. Ja, die is druk voor mij bezig. Toch, Jan? Ja, zeker. Ja, ik zal hem laten zien. Ik zal hem laten zien. Ja, echt. Kijk. Er ligt daar al een heleboel. Dat moet allemaal nog door in kleine stukjes, anders kan dat niet de container in. En Jan Mooi, dat is een maatje van me, die moet helaas door hetgeen wat hij mee heeft gemaakt, moet hij opnieuw leren koken. En ik zal hem een klein beetje les geven. Lieve vrienden, daar zijn we weer. Een hele fijne, liefdevolle middag gewenst. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina, Jan en de Beestenbol. Ja, deze week is Jan er dus gewoon gezellig erbij. Ja. Dus ja, dat vieren wij gewoon, ja. Of niet dan? Ja, zeker weten. En we gaan straks lekker even met de meisjes wandelen. Eerst even koffie drinken en dan gaan we met de meisjes wandelen. En dan gaan we naar de dijk, want er is wat op de dijk, ja, bij Kaaphoofd, nou, dat is een heel eind die kant eigenlijk op, daar ga ik niet naartoe. Maar zo'n beest, dat zwemt ook, dus ik kan ook deze kant op zwemmen. Wie weet hebben we geluk en dat we hem dan spotten, ik weet niet meer wat het was, wat was het voor een dier ook alweer? Een dolfijn. Een dolfijn? Dolfijn, ja. Oh ja, een dolfijn. Een dolfijn gespot. Nou, die hebben we bijna hier nooit, een dolfijn. Wel een zeehondje, prima, dat, die hebben we zelfs in de gracht al gehad, maar een dolfijn? Nou, mensenlief, dat is voor mij ook weer iets nieuws. En ik hoop dat we hem spotten, deze camera gaat niet mee, maar mijn mobiel wel, daar kan ik beter mee inzoomen. Ja, dus dat gaan we helemaal beleven, tenminste, beleven, we weten het niet. Als het beestje hier onder de kust is, wel, en anders niet. Maar ja, dan hebben we nog een ander beestje die misschien wel te water gaat. Ja. En dat is die er. En dat kunnen we even goed filmen, hè? Ja. Dan pakken we eerst de camera erbij. Van de telefoon. Voordat ik jou loskoppel. Ja. Hé? Dus het komt helemaal goed, lieve vrienden. Ik zou zeggen, gewoon geniet van alles, want het is prachtig mooi weer. De lucht is blauw. Wolkjes. En het zonnetje schijnt. Zonnetje schijnt. Dus wat willen we nog meer? Ja. Ik ben er blij mee. Ja. En jij, Jan? Ik ben ook heel blij mee. Goed zo, dan zijn we beide blij. Nee. Het enige waar ik niet blij mee ben, dat is dat er af en toe een waas voor mijn ogen komt. En dat vind ik niet fijn, nee. Maar ja, komt allemaal goed. Ik zou zeggen, hou vol goede moed en tot later. Nou, jullie zien het. We zijn bij de dijk aanbeland. Komt er. Maar ja, ik weet niet waar dat beestje zwemt. Ja, die kant op. Die kant op. Maar het is ook hoog water. Dus als Elwing erin gaat, Joost mag het weten. Zullen we even uitzoeken? Kom eens hier. Kom eens. Even waar is alles. Je gaat er bovenop zitten. Ik moet je ring hebben. Doe maar. Doe maar. Hou die eens vast. Ik heb maar één hand ter beschikking. Kom maar. Kom eens hier. Zo. Doe maar. Nou, lopen. Deze blijven bij je. Ja, lopen. Doe maar. Ik blijf hier even zitten. Mag het? Ga maar lopen. Dan haak ik. Die daar bij jou. En die ook. Daar bij jou. Dan gaan we hier rollen. Ja, ik moet die ook bij me hebben. Zo. Lopen dan. Ja, je moet wel lopen.
Zo. En dan gaan we die kant even een klein stukje op naar het trappetje en dan weer terug. Maar ze gaat niet naar beneden. Nee, ik denk dat het te ruw is en dat ze dat zelf doorhebt, of ze ook weet. Kijk je uit? Ja, Rijka, die blijft dichterbij dan Elwing. Kom maar even lopen nog, even uitwaaien. Kom maar. Lopen maar. Kijk uit. Ah, fietsen. Elwing, fietsen. Kijk uit. Goed zo, grote meid. Die gaat die kant op. Kijk. Hop. Zijn ze weer in geweest? Ja, grote meid. Lekkere kind. Oh, wat lekker. Goed zo, meisje. Dan gaat de Texelse boot. Tot aan de trap. En dan weer terug. Heerlijk. Kijk, Rijka, die blijft al. Die kijkt iedere keer achterom. Waar is het vrouwtje? Ja. Hup, ze weent hondje. Heerlijk, toch? Nou, kom. Rijka, kom maar. Elwing. Kom maar. Ja, nou, ik zie niet dat beestje. Ik ga er ook niet naar zoeken of wat dan ook. Nee. Waar Elwing is, weet ik niet. We gaan terug. Oh, ik zie er al. Oh jee, ja, ik moet weer ophouden, lieve vrienden, want ik moet windje tegen, dat red ik met één hand niet. Dus ja. Heel lekker ding. Hey schat. Hey liefje. Hey schat. Rijka, kom maar. Kom dan. Maar die komt wel. En dus. Waar is ze nou? Nou zie ik er niet. Ja, bovenop ergens. Ik zie er niet. Maar oké, ik hou weer op, lieve vrienden. Want anders red ik het niet tegen de wind in. Tot later! Hai. Wat? Wat? Ja, lieve vrienden. Die leggen er lui. Ja, dat zien jullie wel, hè. Nou, en ik heb nog even boodschapjes gedaan. En ja, ik wou uien hebben, want we eten broccoli en nog veel meer eten we. Maar ik wou uien halen, maar de uien zijn extreem duur, dus ik heb er maar twee gehaald. Ik heb 3 blikjes mais gehaald, daar heb ik eentje uitgehaald. Die heb ik en Jan die heeft uitgekozen om dat te eten. Broccoli is al gaar. Ik ga straks verder met kokerellen. Ik heb ook eventjes dat meegenomen. Ja, bounties hebben ze niet meer bij de kassa. Dus ja, ik heb dat maar meegenomen. Het is wel duur, maar ja, een keer moet kunnen. En deze grote jongeman heb ik meegenomen. Ja, noem het maar een jongeman.
En Jan, die heeft ook wat gedaan. Ja, die is druk voor mij bezig. Toch, Jan? Ja, zeker. Ja, ik zal het laten zien. Ik zal het laten zien. Ja, echt. Kijk, er ligt daar al een heleboel. Dat moet allemaal nog door in kleine stukjes, anders kan het niet de container in. Ook dat nog. Ja, nou, daar is het ook al die lange sprieten weg. Hier bij de Venustruik zijn die lange sprieten allemaal weg. Dus hij is druk voor me bezig. Ook tussen de tegels, al het onkruid weg. Ja, ook hier weg. Hij moet enkel nog onder de tafel kruipen. Maar ja, dat doet ze zeer, hè, op die tegels. Nou ja, hij is druk voor me bezig. Dus er komt allemaal. En daar hebben we onze Elving weer. En daar hebben we de blikjes van. Van Jan nog van gisteren op het terrasje. Dat zullen we ook even naar de keuken toe brengen. Dat gaan bij de anderen. En daar hebben we onze kleine meid. Hé, hey, jij nou? Ja! Onze kleine meid. Onze kleine meid. Ja, en ik ben blij, lieve vrienden. Ja, ik ben zo blij. Ik heb iemand gezien. Ik heb iemand getroffen die ik weet niet hoe lang niet meer heb gezien. Of 2 jaar alweer niet. Zoiets dergelijks. Ja, ik ga jullie eerst even omdraaien. Als het allemaal wil. En er is er eentje lastig, ook dat nog. Ja, ook lastig. Die zal ik ook eerst binnenhalen. Want dat is meneertje Kandaal, uiteraard. Ja. Even binnenlaten. Nee, meneer, hoe heet het? Ik heb iemand weer gezien. En ik ben, ik kreeg even 2 armen om me heen. En het is een meneer. Met een baard en een snorretje en lang haar. Hij is geen sikkepit veranderd voor een aantal jaren terug. Ook heeft hij mij bijgestaan dat mijn man was overleden, Jack. Ook heeft hij mij bijgestaan met de crematie. Hij heeft me bijgestaan met het as uitstrooien, noem maar op. Een gentleman. Toen, op die momenten. Ook helemaal keurig netjes in pak. Wat ik van hem niet gewend ben. Want nou ook weer in zijn, nou ja, in zijn kolonie. Ja. Hij is toen ooit geëmigreerd. Om achter zijn liefde aan te gaan. En dat hij... Ja, waar naartoe? Tunesië? Ierland. Ierland. En dat is niemand anders dan ons lieftallige Mitchell van der Werf. Ja, met het dubbel F geloof ik. Ik weet niet eens. Nee, dat maakt niet uit. Het is in ieder geval geen familie voor Karin of zo. Nee. Maar er zijn er zoveel mensen die zo heten. Ja. Maar in ieder geval, die heb ik weer gezien. En die zal ook, hij is 20 dagen in Den Helder en omstreken. Dus dan komt hij ook weer bij mij langs. Ik ben er helemaal blij mee. Ja. Helemaal geweldig. Maar oké, lieve vrienden, ik ga eventjes hier verder. Ook moet ik verder met het eten, et cetera, et cetera, et cetera. Ik weet niet, en ik moet nog een vlog klaar in elkaar zetten vanavond. En ja, ik weet niet of ik Jan moet helpen, ik weet het niet. Maar dat zien we wel, en als het in ieder geval klaar is en ik heb het eten op tafel en Jan die inderdaad klaar, dan halen we jullie er weer bij en laten we het jullie weer allemaal zien. Ik zou zeggen, geniet ze. En geniet zeker met ons mee. Ja, lieve vrienden. Ik ga verder met mijn eten voor de broccoli. En zoals jullie weten, ik ben slecht aardappeleter. Dus dat komt er niet bij. Het is enkel lekker gezond groente maken. Ik heb 2 sippels gekocht. Oftewel uien. En Jan Mooi. Dat is een maatje van me. Die moet helaas door hetgeen wat hij mee heeft gemaakt, moet hij opnieuw leren koken. En ik zou hem een klein beetje les geven. Ik heb ook een blikje, 3 blikjes mais. Ik heb eentje uit bij de 3 blikjes weggehaald. En die gaat er ook doorheen. Maar eerst nou de ui.
Nou ja, iedereen kent snij. Ik zit met mijn haar te harnessen. Dus ik ga uitsnijden. En nee, ik heb geen last van tranende oog of neus die lekker gaat met ui. Omdat ik het niet onder mijn neus hou, maar ik heb het van me af. Want ik zit ervoor, ik sta er niet boven te hangen. Dus ja, dan heb ik daar ook geen last van. En ik heb ook een mooi stukje, ja, het is niet echt zeep, maar wel een model van een oud stukje zeep. En ik moet straks Kandalf binnen laten, want die zit eraan. Dat gaan we zo eerst even doen. Ja. Hey kerel, kom maar. Mijn snoepie. Goed zo. Ja, vrouwtje komt. Ja kerel, vrouwtje komt. Ja! Ik kan niet heksen. Ja, ik ben wel een heks, maar ik kan het niet. Ik kan niet sneller dan snel. Zo. Voilà. Weer dicht doen. Dat kan er even tussendoor. Kan je nou helemaal niks doen? Nou, dan gaan we hem weer over het wacht doen. Nou, hup. Ja. Nou, Jan, jij ziet hoe ik het nou doe. Dit moet jij wel kunnen en ik denk dat je dat ook wel kan. Ja. Want dat zal je al wel vaker gedaan hebben. Nou, dan pak ik mijn bord. Pak ik deze ui eruit. Plak ik even daarop. Zo, dan valt er ook nog wat. Kom op, kom op. Hoppata, dat is één ui. Nummertje 2. Ik snij hem altijd eerst door het midden. Hoppata, daar jij. Zo. Nou ja, een kind kan de was doen, of niet dan? Ja. Zo. Ik ben dus niet een volleerde kokkin, een chef-kokkin of weet ik veel hoe je het allemaal maar noemen mag. Want die, dat is hakketakketakkeboem, nou dat kan ik niet hoor. Nee, ik kan ook heel veel niet. Men denkt soms dat ik van alles en nog wat klaar kan maken, nou nee. Ik hoor toch vreemde geluiden buiten. Daar word je gek van. Die moet ook nog een keer door. Zo. Die moet nog door en hak deze nog. Zo, gaat ook in mijn bord. Hup, hup. Zo. Ja, beginnen we weer. Dan ga ik dat in de gootsteen doen. Die ook. En ik pak even een heel leuk dingetje. Dat heb ik ooit vroeger, jaren geleden, gekocht bij Blokker. Nou ruiken mijn handen naar ui. Nou ga ik mijn handen wassen met dit dingetje. En ik maak ook gelijk even de plankje en mijn mesje schoon. Want het mesje en de plankje heb ik weer nodig. En zijn mijn handen straks geurvrij, smaakvrij. Want de ui geur is er dan helemaal af. Enkel dat dingetje. En dus helemaal blij mee. Hé, ja, daarin jij. Zo. Kraan weer dicht. En meneertje Kandalf wordt weer lastig. Die moet er weer uit naar buiten en naar boven toe. Dus ik moet hem daar weer uit laten. Ja, als je dieren hebt, komt het er allemaal op bij. Dus, dan kan je nou helemaal niks aan doen. Zo. Kom maar, kan dat.
Dan nog iets. Ja, kom. Doe maar. Ja. Toedeledokies. Doei, doei. Wow, wow. Zo. Nou, dat is een bord met uien. Zoals jullie kunnen zien. Ja, heel veel ui. Maar het slinkt, hè, met bakken. Ja. En omdat we ook geen aardappeltjes hebben, moet je toch wel genoeg hebben. Groenten. En ik heb hier heel veel kruiden. Laurierblad, maar ook laurier gemalen. Kandolf, ik krijg dus zenuwen van jou. Zout. Gewoon over de uitjes. Wat is dit? Nootmuskaat. Ik doe het gewoon over de uitjes. Want wat je door de uitjes doet met bakken, hoef je niet meer over de broccoli heen te doen. Nee, anders moet je dat op de broccoli doen. Maar dat is niet nodig. Gember. Gember is goed voor een mens. Dus wat gember eroverheen. En als je gember, stukjes gember, verse gember, door je thee heen. Als je ziek bent, dat is, ja, weet ik veel. Het is in ieder geval goed voor je. Ik heb nou, het is eigenlijk Chinees, maar ik vind het gewoon lekker. Het is koriander. Ja. Koriander. Alles wat je lekker vindt, kan je er gewoon eigenlijk in principe erin doen. Paprika poeder. En je ziet Jan, gewoon strooien. Ja, net doen alsof het Sinterklaas is. Gewoon strooien. En dan hekken tegen Jan, mooi hè? Ja, want Jan van Dam die kan koken. Ja. En jij gaat leren. Oh, dat stikt wat is eraf. Heb ik dat? Nou. Dit is. Oh ja, ik deed net currypoeder. Dit is. Jeetje. Ik kan het niet uitspreken. Basilicum. Peper. En ik heb zwarte peper hier. Dit is knoflook. Zo. Wat hadden we nog meer? Dat hoeft niet. Wat is dit? Hoeft ook niet. Nou, dan gaat dit weer terug. Moet het wel terug willen. Zo. Die doos is er weer op. Zo, dan kan dat weer in het kastje. 1, 2, voilà. Zo. Nou, je ziet het. Het ziet er lekker uit, vind ik zelf. Dat ga ik straks bakken. Dan moet ik nog eventjes een bakkie hebben. Dit is genoeg, denk ik. Zo. Plastic bakje. En denk je, wat moet daar nou in mij? Nou ja, jij kan een ander bakje pakken hoor. Of jullie. Ja. Ja, degene die dit maar willen namaken. Nou ja, pak een bakje, een schaaltje, een bordje. Ja, pak maar wat. Maakt niet uit wat je pakt. Als je maar wat pakt waar het in kan. Hi kind. Kom niet doen. Jij denkt ook. Oh, ik ruik wat. Ja, maar het is niet voor jou. Echt niet. Snijd door de helft. Zoals jullie het zien. En dan pak ik er eentje weer op. En die gaat weer in de verpakking. Leg ik even aan de kant. En dan is het gewoon
één stukje snijden. Maakt niet uit, gewoon kleine stukjes. Ik weet niet hoe ik ze zitten moet, al is het nog zo. Ik hoop dat jullie het zien kunnen wat ik doe. Ah, kan Dolfie! Nou, dat is voor Gandalf, dat is voor Rijka en dat is voor Elwing. Mooi, hebben die ook zometeen wat. Hé? Ja. Ja. Zo is het. En yours. Ja. Lekker, lekker, lekker. Of niet dan? Zo, bijna klaar alweer. Ja, zo meteen. Ja, je kan wel mekkeren daar achter die deur. Zo, ik ga even een stukje naar Kandel brengen. Dit stukje. Ja, ik moet er wel door, meis. Ja. Is Rijk naar buiten? Ik denk het wel. Alsjeblieft. Ik denk dat Rijk naar buiten is. Nou, dan krijgt die straks wel. Rijk en die is bij Jan. Bij de andere Jan. Ja, allemaal Jannen met elkaar. Mag jij die hebben? En leggen we die even aan de kant. En dan gaat deze weer in de zak. Zo. Voilà. Ga je even weg, schat. Dankjewel. En dan gaat die weer in de la la la. In de la la la. In de la la la. En even weer goed zitten. Ik zal jullie even beter omhoog doen. Zo. Nou heb ik om te bakken en te braden en te doen. Deze. Gewoon ordinair. De goedkoopste. Ga ik in de koekenpan doen. Die heb ik ook al klaarstaan. Moet hij weer lopen willen. Knijpen, knijpen, knijpen. Voilà. Dan moet ik hier wezen. Deze. En dan zet ik hem aan. Tuut. En op 6. Ook die moet ik nog bakken, maar die gaat in die koekenpan. Dat is gewoon dit. Dat gaan we eten. Daar heb ik de broccoli klaarstaan. Daar gaat het straks. Gaat dit, als dit allemaal gebakken is, met dit erbij, gaat het allemaal door de broccoli. Maar de broccoli moet nog afgieten. Daar zit nog water op. Ja, dus dat gaan we doen. Ja, ik weet niet of jij uien kan bakken, Jan, maar in ieder geval, en de andere overige vrienden, ja, misschien zijn er meerdere mensen die nog leren koken moeten, prima. Of kinderen die willen leren koken, want ook heb ik natuurlijk kinderen die mij volgen. Nou, die mogen allemaal leren koken, hoor. Ja, ik maak niet snel een kookvlog, dus... Want dat vind ik allemaal, ja, iedereen eet toch anders en maakt het anders klaar en noem maar op. Hé, jij nou? Of niet dan? Je bent lief hoor, ja. En dus, maar komt allemaal goed. En ik heb hier al iemand in huis gehad die ging kreeltjes bakken. En die pakte zo'n fles, splinternieuw, uit de koelkast. En die kneep even die hele fles leeg. Hoe dan? Voor een paar krieltjes te bakken?
Heb je niet die hele fles nodig hoor. Tietje. Kijk dan. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Ja, nou dat is meer dan genoeg, mag ik hopen. Ja. En dan wachten tot er schuim opkomt, dat het lekker warm wordt en bruiner wordt. Ja. En dan gaan we straks bakken. Sippeltjes bakken. Ja, lekker, lekker, lekker gezond. Ja, echt waar. Lekker gezond. Zo, kikker is on. Nou. Hoppata. Ja. En dan gelijk de kleine stukjes even proberen te breken. Ja. En dan een beetje omdoen. Omdoen bedoel ik mee om te scheppen. Ik ga je heen en vermenigvuldig je rotvlieg. Ga weg. Nou ja, dan moet eerst dit even lekker bakken en bruin worden. Tenminste, niet zo bleek scheterig als het nu is. Nee. Dan kan ik straks ook de worst erbij doen. Dat wordt ook meegebakken. Ja, ik weet niet of jullie het allemaal goed kunnen zien. Ik mag hopen van wel. En dan hoor ik dat wel. En ik laat het zo ook even zien. En dus ja, komt helemaal goed. Blikje even openen. En zo. Even vocht af. Zo. Zo. Voilà. Nou is die ook open. Het is helemaal goed. Helemaal goed. Oh, en het ruikt zo lekker, hè? De uien op zichzelf al. Dat ruikt dan zo lekker met bakken. En al die lekkere kruidjes erbij. Heerlijk. Zo. Ja. Ik zal even kijken of Rijka er is. En nou, ik kom straks wel weer bij jullie terug. Jullie zien al dat ik met die uien nog bezig ben. Dus ja, dat duurt even. Dus tot zo meteen. Ja, ja. Nou, jullie zien het al wel. Dat wordt wel lekker, hè? Ja. Nou, eventjes dat erbij. Zo. Wasje erbij. Oké, op name gewoon bakken. Worst hoeft niet altijd gekookt te worden. En daarbij, het is het goedkoopste vlees wat er is. Als je de goedkoopste rookworst neemt. Ja, echt waar. Ik doe er nog een klein beetje vet erbij. Omdat er straks ook nog maïs bij moet. Zo. Lekker even. Ik ga de groenten zo vast afgieten. Nou, dat kent iedereen wel. Dus dat doe ik even buiten deel. Ja, ho. Dat kan ik weer opgaan. Nou. Zo.
vallen. Ik laat aan jullie even zo weer kijken. Ziet het er lekker uit of ziet het er niet lekker uit? Dat dacht ik wel. Ja, dat ziet er gewoon lekker uit. Ja, dat ziet er gewoon lekker uit. En dat gaat dus daar doorheen. En het ruikt overheerlijk, lieve vrienden. Jammer dat we geen geurcamera hebben en een geurscherm, ja. Maar ik vind het lekker ruiken. Ja, echt wel. Hoppata. Ja, val neer. Ja, dat is heet. Nog een stukje Sipol, kom nou. En nog een stukje Sipol, luisteren. Nou, kijk eens. Lekker, hè? Ja, ik zal hem lager zetten, althans. Het cijfertje naar 2 brengen. Nou moet ik, waar is dat ding? Hier ook. Die hebben, die moet erbij blijven. En ik moet hem verhuizen naar een andere pit. Omdat ik de andere koekenpan erbij moet hebben. Ja. En daar zit nog vet in. Dus we zetten hem even daar. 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 En naar 2 brengen. En dan kan ik deze pakken. En die gaat daar naartoe. Dan pak ik deze. En ik moet nog barden pakken. Ja, dat nog. Zo. Dat gaat allemaal wel door. Toch? Ja, echt waar. Zo. Nou, daar zit vet in. Dus er hoeft geen vet bij. Het moet even wat warm worden. Zo. Hi, Kitty. Hi, mijn lieve meid. Hé? Ja, je bent zo lief, hè? Ja, echt waar. Zo lief, hokidokie. Hé, zo lief, hokidokie. Ja, echt waar. Zo lief. Echt waar. Doedel, ja, ik had maar een andere lade niet gelegen. Dat gaat wel langzaam, maar hij doet het. Ja, hij doet het. Nou, dan gaan we. Hup. Zo. En dan moet mijn suppan nog. Oh nee, ik heb geen suppan nodig. Nee, nee, nee. Ik moet die hebben. En ik moet die hebben. Dat zijn onze borden. Zo. En die kan hoger. Nog één.
Zo. En die moet straks nog even beter opgewarmd worden. Als die ook klaar zijn. Ik weet niet, Jan, of jij dat klaar kan maken, maar een kind kan er wat doen. Die moet ik zorgen dat het van binnen ook heet is. Ja, van buiten bruin, krokant en niet zwart. Ja. Pardon? Gaat je tegen mij? Of hoe lijkt het daar? Tiri. Zo, dan zet ik hem weer lager naar 6. Ik had hem even op 7. Nou, kom op. Dat bakje gaat dansen. Hé, jakkers. Niet leuk. Eigen bord gaat te spetteren. Doe ik ook nooit. Niet vaak. Ik heb een hekel aan dat gespetter. Zo, nou dan kan dat bakje ook weg, want het bakje danst. Blijf niet stilstaan. Weg ermee. Dan doen we het zo. Voilà. Ja! En ik zit helemaal niet lekker. Ik heb pijn in mijn rug. Ja, ook dat nog! Gaat niet goed komen. Ja hoor. Met mij gaat altijd alles goed komen. Maar het is niet prettig. Dan heb ik nog een heleboel te doen. Ook dat nog. Ja, en dan ben je boodschappen aan het doen. En de suiker is op. Denk ik. Ik moet in de kast kijken. Kijk, nou is die kant bruin, maar nog niet goed hoor. Nee. Die kant is ook bruin, maar ook nog niet goed. En ook nog niet heet van binnen. Nee. Nou, laat maar even op, Jan. Goed opletten, mag niet zwart worden. Nee. Dat maar. Dan ga ik in de kast kijken. Als daar zuiver staat. En het half zo, als dat zuiver staat. En ik ben bang voor niet. Nee. Helaas, dat ging zuiver. Jammer dan. Maar ja, maakt toch niet uit. De regenwolken die niet voor 10 uur lopen. Dus goed. Helemaal goed. En dan was ik alweer. Nou, kijk eens. Het begint al lekker te komen. Nou, dan gaan we hier weer even naartoe. Dit weer opschudden. Dat moet niet aanbranden, hè? Net zoals vroeger. Aangebrand en niet gaar. Houd je smoel en vreet hem maar. Dat werd vroeger altijd gezegd. Ja. Grove taalgebruik. Waar ik in principe niet zo veel van hou. Hou het netjes, kan het ook. Ja, aangebrand en niet gaar. Houd je mond en eet hem maar. Zo kent ook nog. Toch niet groot. Maar ja, dat werd wel gedaan. Ja, de zijkant moet ook bruin, hè? Ja, echt waar. Woepie, woepie. Woepie, woepie. Tialala. Ik ga jullie even zo draaien. Deze aan de buitenkant. Want het komt ook niet goed. En ik moet kijken wat andere Jan doet. Ja. Even 2 vlogs door elkaar heen. Is ook leuk. Ja. Echt waar. Dan ligt er eentje op de bank. Ja. Hallo. Het eten dat is ook bijna klaar.
iets helpen? Hè? Kan ik iets helpen? Nee, want ik ben met eten bezig. Dat is bijna klaar. Zal ik dit gewoon even... Dat komt straks wel. Nou. Oh, dat stuift. Dat komt straks wel. Eerst zometeen eten. Kijk, ik heb al... Ja, je bent een schat. Je bent een hele grote lieve jongen. Ja. Maar dat weet je al. Ja. Ben je dan komen mijn handjes wassen? Ja. En dus, maar in ieder geval, gauw in het vlees. Voordat het aanbrandt. Ja, dat is dan nog... Oh, ik ben alweer veel te lang weg. Ja, echt waar. Oh jee, kijk, dat bedoel ik. Nou nee, valt mee. Lekker bruin. En ja, de ene is het bruiner dan de ander, maar het kan allemaal nog. Ja, zo, komt die uit. Die borden naast elkaar. Yep. Voilà, dat is één. En dat is twee. Valt mee. En Jan die heeft een gebit en ik er niet. Wow. Ja, dat is ook zo. Die daar ook kwijt. Dan moet ik dit weer even omgooien. Zo. Die kan ook uit. Dan moet ik mijn groenlepel hebben. Kijk. Jan mooi, lieve jongen. Kijk, daar komt de kaas al uit. Dus dat wil zeggen, heet genoeg. Ja. Nou, die ook maar even daarbij in. Moet nog omspoelen ook, deze borden deze kant op. Ja. Oh, yummy. La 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 la, yum. Yummy. Sorry, ik wou er even niet af, lieve vrienden. Zo. Oeh, dat ziet er lekker uit. Lekker uit. Ja, dan moet ik die daar niet zetten. Nou ja, bon appétit, smakelijk eten en geniet ervan. Ja, ik ben heel trots op meneer Jan van Dam, oftewel onze Janneman. Ja. Daar ben ik heel erg trots op en ik ben hem heel erg dankbaar. En waarom? Nou, dat gaan we jullie laten zien. Loop je mee, Jan? Zeker. Jij hebt het gedaan, niet ik. Ik loop met je mee. Ja, ik heb wel een beetje geholpen, maar niet alles. Hij heeft dus dit weggehad. Helemaal. Kijk, en een aardbeestje. Nou, die heeft hij niet gedaan, hoor. Nee, dat doet het plantje. De bak is leeg. Het hoge onkruid is helemaal weg. Ja, gestronken ook. Hierachter is hij helemaal geweest. Dit gaat waarschijnlijk... dit moet in april. Hebben we weten al. Maar er zit een hekje omheen. Kijk Jan, hier. Oh ja. Ja? Ja. Dus dat... Ja, een hekje, ja. Ja. Dan moet even gestoeid worden. Ja, er zit een hekje omheen. Ja. Lieve vrienden, dit en dat ijzerdraad. Ja, dat zit er omheen. Ja. En dat moet daar weg. En dan wil ik hem eigenlijk weer in een pot hebben en dan hierheen. Dan gaat die kunstpot weg. En dan moet hij daarin met natuurlijk dat lampje in het midden. Uiteraard. Ja, nou hier ook helemaal. Dat wordt nog even opnieuw geveegd. Dat komt morgen wel, wat er geen zin meer. Dus. En de aardbeien, nou kijk eens, de ballonnetjes die komen er al aan. Ja, en ook beginnen ze hier en daar bij zichzelf weer te stekken en te doen. Ja. Hier, hoor, dat is weer onkruid, geloof ik. Ik weet niet. Laat maar zitten. Nou,
Hier hing een stekje naar beneden. Die heb ik omhoog gedaan en die heb ik naar dat gaatje gedaan waar niks meer uit kwam. Ja. Deze, daar ben ik ook trots op. Daar zit een stekje. Daar komt nog een stekje. En hier ook nog een stekje. Dus ja, ik ben er helemaal blij mee. Dat heb ik zelf allemaal overgepot, dat weten jullie. Maar hier even niet. Hier nog even niet, maar die is nog steeds groen. Hè? Ik heb die laten dus zitten. Ja, dat dan laten we zitten. De rest hebben ze er wel. Dat, ja, weten we ook niet, dat is ook dood. Kijk, dat kan weg. Kom, dat zit echt nog vast. Ja. Dus dat laten we nog even zitten. Nou ja, en hier ook groen. Dus ja, we laten dat nog even zitten. Het dode spul hebben we echt weggehaald. Ja. Oh, die kunnen ook. Nee, dat zit nee, ook vast. Kijk, die brandt al. Ja. Ah, wat lief. Ja. Nou ja, en die troep moet nodig weg. Maar daar vraag ik ook andere hulp voor, want dat kennen wij niet. Dit staat op omvallen. En ja, dat staat ook om op. Nou, kijk. Dat, ja, dat is ook helemaal verrot. Kijk. Dus dan vraag ik ook andere mensen dat kan al, dat voor. Dat kan al weg. Ja, en ik weet wie ik hebben moet, dus ja. Komt helemaal goed. De ballen die ik gevonden heb. Ja, maar dat is van de beesten. Kijk, één, daar lopen ze toch af en toe mee te harnissen. Daar lopen ze af en toe mee te harnissen met die ballen erop. Hé? Komen jullie mee? En door de storm, ja, is er één tak omgegaan. Kan ik ook niks aan doen. En dat is deze. Die is gebroken, helemaal gespleten. Dus ja, die hebben we er maar afgehaald. Kennen we ook niks. Ja, die had ik van de week al voor, want die lag helemaal hier dwars over. Dus ja, dat dus. En de lucht is mooi. Ja. Egaal, en daar komt wat aan. En één lampje brandt al, en de rest dat komt wel. Dus ja, dan gaan we weer naar binnen. Dat dus, en dan gaan we lampjes aan doen. Ja, kandelfje. Ja. Zo, en dan gaan we ook weer lekker gezellig televisie kijken. Komt helemaal goed. Ik ga zo eerst het licht aan doen, maar dat kan ik niet doen wanneer ik met jullie in mijn handen zit. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet van alles en geniet met ons mee. Hallo lieve vrienden, daar zijn we weer even. Jan die zit daar op de achtergrond. Ik weet niet of hij voor jullie helder is. Dan komt hij even dichterbij. Ja, gaat hij op zijn hurkjes. Ja. Dus ja, wij komen natuurlijk bij jullie om jullie allemaal wel te rusten te wensen, of niet dan? Zeker weten. Ja, dus dat gaan we gewoon doen. Dus ik zeg wel te rusten, slaap lekker. En vanmorgen ook weer gezond weer op. En ik zeg altijd... En God houdt over ons allen de wacht. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Bye bye.